onze plek rennen. Heel snel. Wat ben je aan het doen? Nou, we binnen een warming-up onderdoen. Waarvoor? Nou, dan worden we een beetje warm. Want wat zie je hem doen dan? Nou, we zijn survival. Survival? Ja. Wat is dat? Nou, dan mag je klimmen en klauteren. En over de sleer heen en zo. Oh, Ja. en dat vind je wel mooi. Ja, dat vind ik eigenlijk wel best leuk, want er zit er eigenlijk op. Oh, daar zit er ik op? Ja. Oh ja, ik zeg het op een t-shirt. Ja. Ja, dus dat doet het wel vaker. Ja. En wat vind je er zo mooi aan? Nou, dan mag ik gewoon klimmen en dat vind ik dus zo leuk. Want eerst wie ik echt heel goed in klimmen, maar wie van zo niet. Maar ik wie van sowieso heel goed, dus ik voel erop. En toen mocht. Ja. En nou kun je zo heel goed klimmen. Ja. Ja. Nou, dat moet waas maar even zien dan. Ja. Ja. Hast er ik zin om? Ja, Ja, waarom? weet ik niet. En wat is zo leuk? Het parcours en hoe het georganiseerd is. Zijn jullie er klaar voor om af te tellen? Ja! 3, 2, 1, Hier moet je straks over die dingen heen rennen, over de balken en onder de tunnel, door de tunnel. En dan moet je mooi net de groene rekken. Doe maar, je moet beginnen. Het is een organiseerwerking met Helsen in de Boeten. En die organiseren in de wintertijd altijd met de maanden met de activiteiten om mensen naar Boeten te krijgen. En ik heb me daar, in december heb ik me daarbij aansluiten. En toen gingen ze vragen van, nou Ingrid, heeft ik nog een leuk idee? Nou, ik zei, als we naar Boeten gaan, ik doe een survival, dan maken we gewoon een survival. Het kwam eigenlijk, het idee kwam gewoon eigenlijk dat heel veel mensen weten dat er een soort polstok is. En 4 jaar ben ik gewoon mee opgegroeid. En dan denk ik, ja, dat kan natuurlijk net. Dus dat hebben we erin verwerken. En daar is het idee eigenlijk ontstaan. Ja. Ja. En wat vinden de band ervan? Nou, ik weet niet, volgens mij vinden ze het wel leuk. Hoe gaat het? Goed. Ja? Ja. Het is helemaal rede wankjes. Ja. Het is wel Ja. zwier. Ja, het is wel heel erg warm. Ja, hè? Vind je het leuk? Ja. Wat vind je er zo leuk aan? Ik denk dat avontuurlijke. Ja? Dus je moet ook over dingen heen, dat is altijd heel leuk. Ja. Ze ben al een beetje gek aan het worden, of net? Ja, Ja. het wordt steeds gekker. Hoe gaat het? Goed, ja. Door is dit natuurlijk wel wind, hè? Ja, Makkie? ja. Easy. Jullie mogen hier om en door. Ja. Om de boom heen. Wij moeten begeleiden de kinderen over de parcours laten rennen. Oké. Ja. Maar je hebt hem wel dienen? Ja, wij hebben hem gedaan. En dat was vermoeiend. Het was heel vermoeiend. Echt. Ja? Ja, echt heel vermoeiend. Het was echt heel zwaar. Ja. Dus dan giet je hem dit beter al. Ja. Beetje de liedjes commanderen. Ja, dat gaat Ja. ons beter af. Ja. Weet je, iedereen Kunnen we aanmoedigen. Oh, aanmoedigen. Oh, ja. Ook wel een beetje opjagen. Oh, dat wel. Hoe dier is het? Ze doen het wel goed. Ja? Ik hoopte vooral dat er iemand in ging vallen. Oh, dat hoopt hij er wel. Ja, Oh ja. het is wel het leukste aan dit. Maar dat is nog net gebeurd. Nee, helaas niet. Daarom wil ik ook dat ze gaan springen. Dus, wat was jouw vraag? Wat zei je? Wat was jouw vraag? Ja, weet ik net. Waarom weet je dat niet? Ja, ik ken het net altijd weten. Ja, ik snap het ook niet. Zeg eens iets in gewoon Nederlands, niet Fries. Niet Fries? Nee. Oh. Nou, ik zeg even iets niet Fries. Ja!
moppen. Oh, dan moet ik een serieuze vraag stellen. Ja! Oh, oké. Hey, hoe wie het? Goed.